Welkom bij het voorprogramma, de talkshow van L1 en Pop in Limburg over de Limburgse muzieksector. In deze aflevering gaan we het hebben over songwriting. Want dat kan bijvoorbeeld samen, zoals Ananita en Brendan Gijzen, die spreek ik straks. Maar ook individueel. En dan heeft ieder zijn eigen proces. Dat is bij jullie het geval. Nick, Aisha, Amy, ik ga jullie allemaal even voorstellen. Amy van der Wel, laat ik bij jou beginnen. Je bent zowel vocal coach als ook songwriter. Ja. Laten we luisteren naar een kleine clip van jou. Okay. Don't tell me what you want, just show me what you like. No one's gonna judge what's up there in your mind. And Orban's in control, your body will decide. And Ella Cool J's on, we're doing it tonight. I know you like what I like, you don't need no apologies. You and me, yeah, locked down, bloody locked down. Only you and me now in a lovely lockdown. Lockdown, bloody lockdown. Doing what is not allowed in a lovely lockdown. Een fragment van Lockdown, een nummer van jezelf. Zing je ook zelf, maar je schrijft ook voor anderen. Ja. En je hebt toch wel een paar bijzondere maanden achter de rug, geloof ik. Want jij hebt onder andere ook geschreven voor het Songfestival. Ja, ik heb geschreven voor Azerbeidzjan dit jaar, Matahari. En dat is uiteindelijk best wel ver gekomen en dat is heel leuk. Ja, neem me mee naar het begin. Hoe gaat dat? Hoe word je daarvoor gevraagd? Nou, vorig jaar ging het natuurlijk niet door, want corona. En toen hadden twee van mijn mede-songwriters van Rockaville, waar ik gepublished ben, hadden het liedje Cleopatra geschreven. En toen moest er dus een nieuw liedje komen voor dit jaar. En toen moesten ze weer helemaal opnieuw beginnen natuurlijk. En ze wilden eigenlijk wel weer een soort van opvolger van Cleopatra. En hebben ze dus uiteindelijk weer voor ons liedje gekozen. En ik mocht dus meedoen aan het schrijven van dit jaars inschrijving. Ja, want je hebt er dus inderdaad wel voor moeten pitchen. Ja, zeker. En dan met die pitch word je gekozen en dan ga je het verder uitwerken. Of is het al af op het moment dat je het pitcht? In principe wel af, inderdaad. Alleen dan een paar tweaks hier en daar. Er zit ook een stukje Azerbeidzjaans in. Dus dat hebben wij natuurlijk niet geschreven, want dat kunnen wij niet. Dat wilden ze er ook bij hebben als een soort van knipoog naar het nummer van vorig jaar. Want daar zat het ook in. En nou ja, dan ga je dus door een paar selectieronden heen. En dan uiteindelijk is het liedje soort van af. En dan ga je gewoon een beetje fine-tunen, puntjes op de i zetten. En dan is het daar. Ja, te gek. En dan zie je het opeens op zo'n podium. Ja, dat is heel vet. We mochten er ook bij zijn. Dat was ook heel leuk. En dan zie je het gewoon live op het podium. En de hele zaal gaat dan woe. En dan gingen wij ook woe. Ja, dat was heel tof. Aisha Sharif naast jou. We kennen jou van je band, Aisha Sharif. Je hebt vaker bij L1 opgetreden, op Pinkpop gestaan. Het afgelopen jaar ben je vooral ook met je eigen werk bezig geweest. Laten we ook van jou een klein fragment even luisteren. Ik herken nog wel een beetje het geluid van voorheen, maar voor jou is het denk ik een wereld van verschil. Want je hebt heel veel meegemaakt in de tussentijd en bent echt voor jezelf gaan schrijven. Waar zit voor jou het verschil in tussen toen en nu? Ja, eigenlijk voor mij dat ik erachter ben gekomen dat ik echt wel heel erg een passie heb eigenlijk voor het hele eindproduct zelf te kunnen maken. Dus om minder afhankelijk te moeten zijn van de hulp van andere mensen bij bijvoorbeeld opnemen en ook het schrijven. Dat ik ook zelf in staat ben om niet alleen de tekst en de melodieën, maar ook eigenlijk het hele eindproduct te maken. En zo ben ik ook gewoon heel veel gaan experimenteren, meer R&B-achtige songs, electropop. Dus voor mij is het eigenlijk heel erg, is de wereld open gegaan van ook de productiekant en niet alleen het songwriten en het performen. Zeg maar. Maar hoe meng je je daar dan voor de eerste keer in? Want jij was natuurlijk al omringd door allemaal mensen die dat heel goed kunnen. En dan wil je toch voor de eerste keer zelf zeggen van nee, maar
ik wil het zelf doen. Dat lijkt me toch wel even een punt of een drempel waar je overheen moet. Ja, zeker. Ja, want het kan vooral voor de buitenwereld een beetje ontvangen worden soms van, oh, maar je wil niet samenwerken dan of zo. Of dat het misschien soms zelfs lijkt van, wil je geen hulp accepteren of zo. Maar dat is het totaal niet. Het is gewoon inderdaad een andere tak van sport. En ik ben bij een publishingbedrijf eigenlijk terechtgekomen waarin ik heel erg gecoacht word in juist dat ontwikkelen van die vaardigheden en het autonoom zijn, zeg maar, ook in de muziek en songwriting. Dus ik heb heel veel hulp daarbij gekregen om me daar verder in te ontwikkelen en mijn mannetje te staan, zeg maar. Te gek. Nick Paupti, voor jou hetzelfde. Laten we even naar een fragmentje kijken. Run around the entire town, nobody will steal a crown. We'll be here until they shut it, until they shut it down. Until they shut it down. Until they shut it down. We laten een kort fragment zien van het nummer. Dat is eigenlijk een beetje het eigen belang, want ik heb het helemaal gehoord en dan zit het echt de rest van de dag in je hoofd. Ja, Hij blijft enorm goed hangen. Ja. Dat is heel mooi, ja. Shut It Down, een van jouw nummers. Je zit echt als producer in het vak. Wat is voor jou de mix tussen producer, songwriting? Ik denk voor mij, het is natuurlijk altijd een combinatie van de track zelf plus dan de goede singer-songwriters. Dus ik begin bijvoorbeeld een productie en daarbij gaan we op zoek naar singers of songwriters die dan daar bijvoorbeeld teksten bij verzinnen. En dan kun je daaruit een hele mooie combinatie krijgen, zeg maar. Iets wat unieker en origineler is, doordat je ook samenwerkt met andere personen dan alleen maar met jezelf, zeg maar. Ja. Dus het scheelt ook natuurlijk dat hun die bepaalde skillset hebben, die bij mij bijvoorbeeld iets minder qua dat op zich is, maar bijvoorbeeld qua productie wel beter is. Ja, en dan krijg je die input en dan kun je daarop voortborduren. Ja, precies, ja. Dat is wel zo'n beetje, ja. Jullie zijn alle drie op jullie eigen manier met muziek bezig. Alle drie ook al een lange tijd. En alle drie vorig jaar door een coronajaar gegaan. Wat heeft het met jullie werk gedaan? Was het echt anders voor jullie afgelopen jaar? Nou, ik heb niet zo heel veel gedaan op een paar dingetjes na. Normaal gesproken heb je dan wel wat meer sessies. Dus dan ga je met meer mensen schrijven. Maar nu heb ik eigenlijk met, denk 3 mensen in totaal geschreven. En dan wel wat vaker met die 3 mensen. Maar wel geprobeerd om niet te veel verschillende mensen op te zoeken. En vooral, het was gewoon een saai jaar eigenlijk. En vooral minder gedaan dan dat je misschien had willen in die zin. Ja, ik kan me wel voorstellen dat bij jullie ook wel veel sowieso online gebeurde. Of zat er echt nog een groot verschil in? Nou, voor mij is het wel veel online geworden inderdaad. Want eerst waren veel studio-sessies waren dan in een live setting, in een studio met meerdere muzikanten of singer-songwriters. Waarbij je dus eigenlijk een klein teampje had waarmee je dan samenwerkte. En dat is wel een beetje geshift naar dat online samenwerken. Wat uiteindelijk ook wel leuk werkt. Maar toch vind ik het, zeg maar, de real life is toch altijd net iets beter. Toch net meer dat gevoel wat je daarvan krijgt. Ja, voor jou? Ja, ik deed ook al sowieso veel online en veel via Skype. Bijvoorbeeld mijn zangcoach die zit in Amerika, in Los Angeles. Dus ja, dat zijn mensen waar ik sowieso nooit face-to-face contact mee had. En verder is het voor mij echt de perfecte tijd geweest om echt te verbeteren in mijn vaardigheden, mijn skillset, zeg maar. Van, je hoeft niet jezelf bezig te houden met optredens. Ik moet die nummers uit mijn hoofd kennen. Je kan gewoon echt volledig doen wat je wil. En voor mij was het echt het schrijven en het oefenen en gewoon echt beter worden. Dus voor mij was het een heel vruchtbaar jaar. Laat ik jullie alle 3 één vraag stellen. Wat maakt een goede song? Wat moet erin zitten? Dat is wel een goede vraag, ja. Ik denk sowieso, hij moet catchy zijn. Hij moet herkenbaar zijn. Mensen moeten hem kunnen onthouden. Of mee kunnen neurien. Hij moet dansbaar zijn. Niet per se blij of sad of wat dan ook. Maar zolang het maar een bepaald gevoel opwekt, denk ik. Waarbij mensen zichzelf herkennen. En gewoon dat gevoel wat ze daarvan krijgen, dat werkt voor hen. Is het voor jullie hetzelfde of voel je toch ook weer een andere inslag? Nou, het ligt er een beetje aan. Als je het in opdracht schrijft voor iemand, dan is wat zij het fijnst vinden voor een song dat eruit komt. Maar voor mezelf zijn de beste liedjes die ik schrijf altijd binnen een paar uur geschreven. En dan gewoon af. En dan is het zeg maar ook gewoon top. En dan kan het eigenlijk niet. Het is eigenlijk een beetje het gevoel, moet er even uit. Ja, als er echt iets zeg maar op het puntje van je tong ligt en dan klets je het gewoon op papier of je laptop. En dan komt het er gewoon uit en is het altijd. Ja, dan is het gewoon goed of zo. Ja, ik weet niet. Welk advies zouden jullie meegeven aan beginnende songwriters?
Voor mij zou dat zijn, ga terug naar de kern van het verhaal. Zorg dat je een echt verhaal schrijft. Want de emotie is eigenlijk, denk ik, een van de weinige dingen waar je niet per se met heel veel oefeningen aan kan werken. Dat is iets waar je een persoon mee raakt. Van, ja, inderdaad, die herkenning, wat jij ook zegt, hè, dat willen luisteraars vaak hebben. Maar ook het idee dat ze naar iemand luisteren die een echt verhaal vertelt. Ja, en dan misschien juist ook wel in dat verhaal herkennen. Niet alleen de herkenning qua muziek, maar ook in het lied, zeg maar, van de songwriting. Jullie zijn allemaal al hartstikke druk. Dus ik ga jullie allemaal even vragen waar jullie mee bezig zijn. Wat kunnen we de komende tijd van jullie horen? Nick, laat ik bij jou beginnen. Waar ben je mee bezig nog? Ik heb een aantal collaboraties met singer-songwriters. Onder andere met Thomas Scheles en Gerson Rafael. En dat zijn een paar, voornamelijk meer popplaten, maar wel in de elektronische dansmuziek. En met Gerson zijn meer funk-achtig zelfs. Dus ik denk, die zijn bijna allemaal af. En ik hoop volgend jaar dat ze dan uit kunnen komen. 2022 schrijven we voor jou alvast in de agenda. Ja, juist, ja. En bij jou, Aisha? Nou, ik ga deze zomervakantie goed gebruiken om de studio in te gaan en te werken aan mijn nieuwe artiestenproject. De naam die hou ik nog even geheim. Maar ik kan in ieder geval vertellen dat er R&B en electropop invloeden in terug te horen zullen zijn. Spannend. Ja. Ik ben bezig met mijn EP en mijn eerste lied is nu uit. Voor mezelf, zeg maar. Want andere liedjes heb ik geschreven voor mensen en dan feature ik daarop. Maar nu komen mijn eigen dingetjes uit, dus dat is heel spannend. Te gek. Ja. Leuk om jullie even naast elkaar te zien. Het zijn 3 andere richtingen, 3 andere genres misschien ook soms wel. Of je nou voor jezelf schrijft of voor iemand anders, dat ligt daar natuurlijk aan. Maar als we van jullie allemaal in het proces een beetje mee kunnen kijken, dan kunnen mensen misschien toch iets voor zichzelf eruit pikken. En wellicht wel eens voor de eerste keer een song gaan schrijven. Dus dat is toch mooi meegenomen. Nick, Aisha en Amy, dank jullie wel dat jullie er waren. Dankjewel. Ja, dankjewel. I guess I'll take the risk. Free fall it is. Babe, I wanna feel on me, body and mind. Let me know when you're ready, 'cause I'm always gone. Wanna see it louder now. I don't know about me still. Do you think about me still? Do you think about me? Do you think about me still? Do you think about me? Do you think about me still? You see me, don't even bother coming in. I'ma be chilling. I'ma be doing my thing. For real, yeah. I'm too busy doing me, yeah. Keeping that all real clean, yeah. Keeping that all real clean. This is a ghost town. This is a ghost town. This is a ghost town. And it's giving up. Liana, El Hollis, Maxime en Glyn en Ethan Huis. Allemaal muziek uit Limburg. Als je meer van dat soort muziek wil ontdekken, dan kun je even naar l1.nl/podcast gaan. De Poppodium Limburg podcast checken. Daar zit zoveel Limburgse muziek dat je echt niet meer weet wat je aan je playlist moet toevoegen. We hadden het over songwriten en je hebt al individueel een paar songwriters gehoord, maar je kunt natuurlijk ook samenwerken. En als ik jullie dan even erbij neem, Ananita en Brendan Gijzen, en ik zet jullie even pal tegenover elkaar, een jazzzangeres uit Maastricht en een hip-hop producer uit Heerlen, dan klinkt het niet meteen als de samenwerking die in je op zou komen, zeg maar. Maar jullie hebben elkaar toch gevonden? Ja, klopt. Eigenlijk bij een brainstorm sessie in Parkstad Limburg Theaters. Toen kwamen wij elkaar tegen en toen gingen we brainstormen over Jazz Out Festival. En toen noemde Brandon eigenlijk een lijstje met artiesten op die hij tof vond. En hij zei dat hij producer was. En ik was in die tijd ook op zoek naar mensen om muziek mee te maken. En ik hou ook heel erg van R&B en hip-hop. En Brandon ook. En we komen alle twee, zeg maar, zijn we opgegroeid met 90s en zeros muziek. Dus zo is toch een hele duidelijke verbinding eigenlijk tussen ons. Ja, Dus, want ik speel jullie een beetje tegen elkaar uit. Maar zo zwart-wit is het helemaal niet. Hè. Nee, je hebt het genoeg met elkaar bij gemeen. elkaar, hoor. Ja. Dus, Maar hoe gaat het dan op het moment dat je voor het eerst samen gaat werken? Wat is dan de klik? Inderdaad, misschien muziek die je luistert? Of is de klik dat was ideeën? eigenlijk het begin eigenlijk. Ja. Gewoon de muziek die we allebei tof vonden, dat merkten we in die POT-meeting, zeg maar. Van,
we vinden dezelfde muziek tof. En toen zei zij van, ja, ik ben zangeres. En toen dacht ik van, ja, ik maak beats. En ja, dat komt eigenlijk dan bijeen. En toen hadden we zoiets van, ja, moeten we misschien maar eens muziek gaan maken. En ja, zo is het eigenlijk begonnen. Hoe begint dat dan? Neem je dan allebei mee wat je al op de plank hebt liggen? Of gaat dan alles van tafel en dan beginnen jullie samen opnieuw? Nee, gewoon eigenlijk van scratch beginnen, zeg maar. Ja. Ja, en ook gewoon heel veel inderdaad luisteren samen naar muziek. Heel veel praten, elkaar leren kennen ook, wat ook super belangrijk is. Dus we zijn ook echt wel gewoon buddies geworden. En we hebben ook heel vaak gewoon eigenlijk meer gepraat dan muziek gemaakt. En uiteindelijk, toen ontstond er echt het plan van laten we echt een product gaan maken. Iets groters dan gewoon maar een beetje hangen en muziek schrijven. Laten we echt samen iets gaan doen. Dus... Ja, en dat valt ook samen onder Playground Heerlen, want daar zijn jullie allebei bij betrokken. Ja, klopt. Nou ja, we hadden eigenlijk samen al echt wel een stevig plan geschreven. Daar hebben we bij Fonds Podiumkunsten hebben we toen een aanvraag gedaan. En in diezelfde periode eigenlijk kwamen we ook in gesprek met de Nieuwe Noor om daar dus Artist in Residence te worden. En ja, dat plan dat sloot zo mooi aan bij ook Playground Heerlen en bij de Nieuwe Noor. En toen zijn we daar zo met ons plan verder mee kunnen gaan, zeg maar. Dus, Want wat houdt het plan in? Wat is het grote plan? Dat wij een mini-album zijn aan het maken. En met dat mini-album willen we eigenlijk gewoon laten zien van... Ja, dat tegenwoordig kan je je niet meer kwetsbaar opstellen of zo. En wij hebben zoiets van, dat kan wel. En we willen ook laten zien dat wij gewoon... Ja, iedereen gaat door bepaalde dingen heen in zijn leven. En daar mag je gewoon open over zijn. En daar gaat een beetje het album, mini-album over. Dus ja... We vullen elkaar allemaal aan en je mag er ook gewoon open over zijn tegenwoordig. Tegenwoordig gaat het alleen maar op social media over van dit is het beste wat ik meemaak. En iedereen laat maar het beste kantje van zichzelf zien. Maar ondertussen speelt er ook in iedereen in zijn leven iets anders natuurlijk. En we vinden ook wel dat het gewoon geshowd mag worden of dat je daar eerlijk over mag zijn. Dat het niet één grote... happy place is of zo altijd. Dus, ja, precies. En van de andere kant willen we ook eigenlijk andere mensen inspireren om gewoon toch je dromen na te jagen. Ook al heb je al die angsten en onzekerheden, ga er toch gewoon voor. En ja, samen bewandelen we eigenlijk dat pad en zijn we nu heel veel aan het schrijven om die concepten heen. Maar qua sound hebben we echt zo besproken van we willen gewoon lekkere vibes. Dus het wordt niet alleen maar hele zware muziek of zo. Het wordt ook hele luchtige songs over juist meer de empowerment. Zo van als je daar dan een beetje uitkomt en je zet die stap of je springt in het diepe van hoe voelt het dan? En ja, dat ook gewoon heel fijn kan zijn. Zeg maar. Dus om mensen even een beeld te geven van hoe jullie samen klinken, hebben we een clip van jullie samen met Elmatic. Kijken we even naar. You got me thinking, who's that boy? Het is een fragment van Who's That Boy. Het staat even los van de EP die jullie het maken zijn. Hè? Maar het geeft wel een beeld van hoe jullie in de studio aan het werken zijn. Nou ja, werken, dat is het uiteindelijk. Maar het ziet er vooral ook wel heel gezellig uit. Ja, maar dat moet het ook zijn. Ja. Muziek maken is iets wat ook leuk moet zijn. En in die settings kun je ook de beste muziek maken, vind ik. Ja. Dat je gewoon samen met vrienden bent en gewoon een fijne vibe hebt. Lekker wat kan eten, zoals je zag. En gewoon met goede mensen bent. En dan ontstaat muziek. Als jij geforceerd gaat zeggen van ik ga nu in de studio zitten en we moeten nu een track gaan maken. Dat kan, maar
meestal vind ik het best als het gewoon gebeurt. Ja, maar is het dan voor jullie zo dat jullie al met een idee de studio ingaan? Of gaan jullie in de studio jammen of kijken wat er gebeurt en dat wordt uiteindelijk? Nou, we kwamen wel met ideeën aan. Dus we hebben wel wat opzetjes. demo's gemaakt, opzetjes. Ja. Anna had al wat tekst klaar, ik had al wat beats gemaakt. En op dit moment zijn we het gewoon uitbreiden, zeg maar. Details bij aan het werk of misschien toch stukjes eruit halen. We zijn eigenlijk een beetje aan het puzzelen, zo zou je het kunnen zien op dit moment. Ja. Ja, super dat jullie daarmee bezig zijn. Sowieso met elkaar. En daarnaast hebben jullie ook nog solo-projecten lopen. Waar ben jij nog mee bezig, Brendan? Ik heb de afgelopen tijd een paar singles uitgebracht met Elmatic. Dus die ook op die Who's That track stond. En ik heb voor dansprojecten heb ik nog wat muziek gemaakt. En dat is een beetje wat ik nu doe. Ja. En voor jou, Anne? Ik ben inderdaad daarnaast nog met de band ook aan het werken aan een nieuwe EP. En deze zomer gaan we voor het eerst weer echt optreden voor publiek. Dus daar kijk ik ook wel heel erg naar uit. Dus, ja. Is het ook zenuwen of is het echt verheugen? Nee, echt wel verheugen. Omdat eigenlijk de optredens die ik tot nu toe heb gehad, die waren misschien wel veel spannender. Omdat alles meteen wordt vastgelegd en op tv komt of zo bijvoorbeeld. Nooit meer weggaat, ook altijd ergens online te vinden is. Dus, en nu, ik denk dat die energie zeg maar, die je krijgt van het publiek, dat doet ook iets met je. En ik denk dat die shows eigenlijk veel leuker en makkelijker worden. Dus ik kijk er echt heel erg naar uit. Ja. Jullie hebben allebei een eigen manier van werken in songs. Ik heb het net aan de andere songwriters gevraagd, maar ik zal het jullie ook vragen. Wat is voor jullie echt een goede song? Wat moet erin zitten? Soul. Dus er moet gewoon ziel in zitten. En wat is een goede... Nee, ik vind dat zo'n moeilijke vraag. Ook wel, Een goede groove inderdaad. Ja. En soul. En iedereen kan dat anders invullen natuurlijk. Hoe hij dat fijn vindt of mooi vindt. Ik denk niet dat er echt formules voor zijn. Nee. Dat moet je aanvoelen. En dat maakt een goede song, denk ik. Ja, en een sterke hoek is toch ook wel... Een sterke hoek is ook heel belangrijk. Tuurlijk. En hoe test je die? Hoe test je een hoek? Is het dat je daarna misschien een stukje in de auto gaat zitten en je luistert hem even? Of is het of je hem de rest van de dag in je hoofd hebt zitten? Of... Dat, sowieso. Inderdaad blijft het hangen. Wil ik het zelf nog vaker terugluisteren? Ik denk, wij zijn alle twee echt mega kritisch en enorme twijfelaars. Maar als wij alle twee zoiets hebben van, this is nice, dan zal het wel nice zijn. Zo is het meer. En ook wel gewoon aan andere mensen laten luisteren, zeg maar. Ja. Dus, allebei kritisch, allebei twijfelaars en dan bezig met een project over kwetsbaarheid. Dan komen jullie elkaar, of jezelf eigenlijk ook nog wel even tegen in dat proces, denk ik. Maar dat maakt denk ik ook wel een mooi proces. Wat zijn er dingen die je er nu al uit hebt gehaald? Voor jezelf, waar je misschien wel in gegroeid bent? Dat is eigenlijk een hele moeilijke vraag als je midden in dat proces zit. Ik denk dat je zoiets echt kan zeggen als je er later op terugkijkt. Dat je denkt van, oké. En dat heb ik er toen wel echt uitgehaald. Ja. Ik denk als je midden erin zit, dan weet je wel natuurlijk van, dat doe ik misschien nu anders of zo. Maar ik denk dat er echt pas, ik denk als je er over een jaar zou vragen, dat ik zou kunnen zeggen van, dat was inderdaad wat ik misschien daar nog anders deed. Maar, Is het voor jou ook zo, Anna, dat je echt nog een beetje midden in het proces zit eigenlijk? Maar ik heb wel al heel erg gemerkt van als ik het soms echt even laat rusten en daarna nog eens terugluister, dat ook wel heel verhelderend kan zijn. Om het soms eventjes weg te leggen en dat doen we nu ook wel. We gaan nu telkens weer even bij de Husky Studio in Heerlen, bij de Bombrini's. Dan komen we daar terug en dan gaan we gewoon even lekker praten en een wijntje erbij en dan zetten we hem nog eens op. En soms in één keer klikt het. Of er komt opeens een andere baslijn bij. En dan is het opeens, dan komt er opeens weer een idee. Dus soms heeft het even tijd nodig om te rijpen, om het zo maar te zeggen. Dus en die tijd krijg ik nog. Hè. De EP komt eraan. Dus daar gaan we op wachten. Dank jullie wel dat jullie even hier waren en over jullie project wilden vertellen. Brendan, Gijs en Anna-Nita. Dit was het voorprogramma. Als je meer wil weten over popmuziek in Limburg, dan kun je altijd even kijken op l1.nl/pop in Limburg. Ik laat je achter met muziek van Talkbox en Nick Double. You may say there's something wrong in my head. You may question everything that I said. Every city, every street that I cross is lost.
went way too far. We're falling hard, falling hard, falling hard, falling hard. Everybody step into the light, living like tomorrow is tonight. Everybody underneath the sun, we're coming home. We can't keep control, captivate our soul. This went way too far.